Gaan we ze gelijk voeren, Char? Ja, dan kunnen ze mooi vooruit. Nou, volgens mij verwachten ze al het een en ander. Ja, Zo te zien. dat weten ze, dat ze Nou, snoepjes krijgen. ja, jongens. Dan zet ik die hier even neer. En dan, anders kan ik dat niet meer over het hek. Oké, ja. Dan hebben ze hem al te pakken. De grootste kudde landgeiten van Nederland leeft in de Mariapeel en bestaat uit zeker 70 geiten en 20 bokken. Ze worden ingezet om het ruige terrein niet dicht te laten groeien en zo het hoogveen te behouden. Geiten en bokken zijn van elkaar gescheiden om controle te houden op de voortplanting. Wat geef je ze nou, Char? Dat is krachtvoer. Krachtvoer. Oké. Ze moeten nou nog wat extra's hebben, omdat er nog niet aanbod genoeg is in het trein. Maar Char, dit zijn dus landgeiten. Ja, Nederlandse landgeit. Nederlandse landgeiten. Een inheemse soort. Ja. De Nederlandse landgeit is een stevig gebouwd dier met bonte kleuren en lang haar. Vooral de mannetjes hebben enorme hoorns. En nu zijn de brokjes bijna op en dan beginnen ze te knokken. Hè. En dat gaat hard dadelijk, hè, als die de kuren krijgen. Oh, kijk, zo. En wat gebeurt er dan als ze dit doen? Ja, die willen zich, die willen allemaal de baas zijn. Hè. Ja. Maar dit zijn alleen maar mannetjes, dit zijn alleen maar bokken. Ja, alleen maar bokken. Ja. In oktober dan komt de bok bij de geiten. En dan hebben we rond 1 april lammetjes. Ja. Ja, kom maar. Kom. Kom maar, Makkie. Kom. Landgeiten kunnen goed tegen ruig terrein en hun belangrijkste taak is om het hoogveengebied open te houden. Maar hier ook zo'n bramen, hè. Die vreten ze gewoon helemaal kaal. Hè. Dan geven die niks om die dorens. Hè. Dit hebben ze al helemaal kaal gefroten? Ja, die bladers aan de kant staat al niks meer op. Hè. Nee. Hoe kan het nou dat ze helemaal geen last hebben van die doorns? Ja, die steken behoorlijk, hè, maar daar geven die niks om. Daar gaan die zo in. Hè. En hier kun je zien hoe ver dat ze al bezig zijn. Hè. Hé, hoe komen ze nou zo hoog? Daar gaan ze gewoon tegenaan staan. Hè. En uiteindelijk gaan die berken kapot. Hè. Ja. Maar hier kun je zien een stuk waar dat is in principe hetzelfde. Hè. Hier? Ja, daar is niks in geweest. Nee. Kijk, hier deze hebben ze al goed kalen. Ja, zo. Inderdaad. Dus dat wordt allemaal, wat je nu ziet, dat jonge groen, dat is... Alles binnen de afrastering. Dat, over een paar maanden is dat... Ja, dan heeft het al veel gelegen. Ja. Als je een paar jaar verder bent, dan zijn die berken gewoon weg.